Ik denk dat iemand een drankje mag drinken als hij een jaar of 16 is. Ik vind 18 vind ik wel een mooie leeftijd. Zou ik zeggen 15, 16 jaar, dan vind ik dat je wel niet, want ik drink iemand zijn zelf eerste biertje mag geven. Ja, ik ben wel eens dronken geweest. Ja, ik ben wel eens dronken geweest. Ja. Of ik dronken ben geweest. Ik zelf niet, want ik drink het zelf. Was toen ik 18 was en ik uitging en ik... Ja, ik ben wel eens dronken geweest, ja. Nou, een paar dagen geleden dacht ik nog dat ik de volgende morgen niet zou halen. Hij smeet ineens mijn mobiel tegen de muur. En toen ik die wilde oprapen, sloeg hij me met iets tegen de grond. Ik probeerde overeind te komen, maar hij was nog niet klaar. Nou, hij zei dat hij me zou vermoorden als ik niet bleef liggen. Waar was je? Vieze hoer, tyfuswijf. Met zijn vlakke hand in mijn gezicht. Toen zag ik de houten waarmee hij op mijn knieën begon in te hakken. Toen hij daarna een kussen in mijn gezicht drukte, deze nachtmerrie en ik niet meer kon ademen. Dat ik het verdiende om gestraft te worden. Snoeiharde trappen in mijn buik, bloed als een rund. Hij greep me bij mijn keel. Ik ben Meerte. Ik ben 15 jaar en woon samen met mijn ouders en mijn grote broer. Nou ja, je kan niet echt zeggen dat ik samenwoon met mijn ouders. Ze zijn meestal op zakenreis. En mijn broer is alcoholist. En oh ja, dit is mijn vriendje. Ik kwam hem voor het eerst tegen. Rot op met je dronken kop. Ja, je moet niet zo'n grote mond hebben, kleine. Auw! Auw, ga weg! Ga weg! Ga weg! Oh. Ze is lief. Ze is lief, hè? Hoe heet ze? Doei. Jij? Meerton. En jij? Hallo. In welke klas zit je? Ik zit in MAVO 2C. MAVO 2A. Ja, superleuk. Ik zit met een van mijn beste vriendinnen in mijn klas. De rest van mijn vriendinnen zit in een andere klas. Ken je Lisa en Roos? Roos. Leuk is zij. Shit, hoe laat is het? 4 uur. Ja, ik moet gaan. Ja. Doei. Doei.
Hé, daar is die sukkel. Oh my god, kijk dan. Klonen zijn zo raar. Dit zijn gewoon precies dezelfde dingen. Er worden de cellen bij elkaar gedaan. Die halen ze dan apart. Die delen ze in twee. En dan heb je gewoon twee precies dezelfde dingen. Ja, oké. Maar wat heb je gisteren nog gedaan? Oh, niet veel. Ik ben bij het bankje bij de molen geweest. Oh, leuk. Alleen? Soort van. Zeg nou, ik word nieuwsgierig. Nou, er was een jongen bij met zijn hond. En ik heb zijn nummer. En? En niks. We hebben nog niet gepraat. Maar je hebt wel zijn nummer? Ja, hij vroeg om mijn telefoon en toen zette hij zijn nummer erin. Wordt het wat, denk je? Of? Ik weet het niet. Ik ken hem nog niet zo goed. En heb je met hem geappt? Nog niet, maar ik denk dat ik zo eventjes iets naar hem stuur. Hey. Hey. Hoi, wat? Echt een wasje. Ja, zeker. Maar ik dacht dat ik Staat er voor mijn oma. Ik heb gisteravond. Ik was eruit gestuurd. Bij wie? Bij, ja, Trouw. Waarom? Nou, ik ging tegen haar in en zei mijn mening. Vond ze niet goed. Moet je nakomen? Ja. Ik moest zelf zo een briefje halen of zo. Het sloeg echt zo nergens op. Met die appje? Ja, inderdaad. Met de bier is ook druk bezig. Gewoon een jongen. Een jongen. Ja. En wie is die jongen? Nou, ik zei toch dat ik van het weekend bij het bankje was. Oh ja. Dat heb je mij niet verteld. Sorry, ik was tijdens de les. Nou, ik was dus bij het bankje bij de molen en daar was een jongen en we hebben een tijdje gepraat en nu heb ik zijn nummer. Oh, laat zien. Ik heb zelf nog een feestje. Van wie? Leuk. Maar jij bent nog wel binnenkort jarig? Ja. Maar je hebt nog een feestje? Nee, want ik weet niet wie ik allemaal uit moet nodigen. Maar ik ga naar huis. Doei. Hey, weet je, we kopen wel een cadeautje. En wat voor cadeautje? Ja, iets speciaals. Speciaals. Ja. Wat voor winkel bedoelde je nou dan? Ja, gewoon een winkel zoals Bulgari of zo, met sieraden. Maar je weet niet eens hoeveel dat gaat kosten. Ach ja, je moet wat over hebben, toch? Kijk uit. Sukkel. We zijn uit. Oh echt? Ja. Meerte ging toch ook naar huis? Ja, maar ja, oké. Oké, kom. Ga je met mij naar huis? Ik wil even kijken.
Is dit allemaal voor mij? En dit. Wow, wat mooi. Super bedankt. Hij is echt super mooi. Wil jij hem omdoen? Hij is echt perfect. Super bedankt. Het maakt me niet meer uit wat andere mensen denken. Ik vind hem leuk. Hij is lief en helpt me door alles heen. Ik heb trouwens met mijn ouders gesproken. Mijn broer gaat naar een afkeerkliniek en wordt daar verder geholpen. Dit heb ik allemaal te danken aan Fabio. I was a liar, I gave into the fire. I know I should have fought it, at least I'm being honest. Feel like a failure, cause I know that I failed you. I should have done you better, cause you don't wanna lie. And I know she gives you everything, but boy, I couldn't give it to you. And I know that you got
have fought it. At least I'm being honest. Just stay with me a minute. I swear I'll make it work again. 'Cause I don't wanna be without you. So one last time, I never be the one who takes you home. One more time, I promise that today I'll let you go. Baby, I don't care if you got hurt your heart. All I really care is you wake up in my arms. One last time, I need to be the one who takes you home. One last time, I need to be the one who takes you home. Hé, we kunnen toch ook gewoon een cadeautje kopen? Wat voor cadeautje? Ja, gewoon wat leuks. Laten we even opnieuw doen. Een eenhoorn of zo. Unicorn! Oh, die staat erop. Nee, echt. Mute. Ik ben Mirza. Wat tot ik druk op jou. Oh my god. Dit zou ik haar voorstellen. Ik kon even niks mee. Laten we het even serieus doen. Deze is uit. Sukkel. Dit is echt heel raar.